Goedemiddag en welkom bij een nieuwe Chill React. Nu moeten wij reageren op G-Idol, een popgroep met Tomboy, heet het versje. Oh. En volgens mij is G-Idol echt een groep die altijd goede versjes maakt. Ja. Dus ik ben heel benieuwd wat ze te bieden gaan. Zullen we lekker zien? Zo, Jen? En yes. Oeh, ik ben ergens. Oeh, een mooie auto. Wel een prachtige auto, die soep waarschijnlijk wel. Dat denk ik wel, ja. Oeh, ze hebben van die leuke pakken gewoon. Oeh, de styling. AC/DC. Mooie gun. Alles is roze en dan is ze zelf zwart. Ja. Ja. Oh. Cranky. Valt me altijd wel op, zeg maar, de outfit ben nooit zeg maar of zo sexy. Of zo ben ik gewoon heel stoer. Ja, maar ik gewoon heel apart en Ja. uniek of zo. Dikke anime broek. Zij is mooi. Het is niks zo knap ook, hè? Ja. Oh. Oeh. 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 I'm a tomboy. Zo van machine. Oh. Heel erg badass. Ja. Oh. Oeh. Ik vind de pakken maar weg. Dat een Barbie pop in de mixer? Oh. Wie het hun boos maken? Weet ik iemand? Daar kom je uit de boos maken. Hoe komt dit? Oh. Oh, vet. Dit is wel echt Oeh. een van de stoere. Dan zien we het nou Ja. reageert, man. Heel vet. Oeh. Oh, nee. Eh, Nee! Ah! Gadverdamme. Oeh. Oh, Barbies. Oh. Ik haat Barbie. Dance break. Oh, ik vind die Kimber heel vet. Die outfits met zo cool. Dit is echt gewoon zo'n heel stoer vestje. Hey. Poef. Oeh. Ik denk wel echt dat het een van mijn favorieten is. Ik Dat ben nou echt daar. sissen. Dit is echt een van de weinigen dat ik denk van ja, ik ben helemaal... Even helemaal Mooi om viben. Dat er echt viben. is van... Dit is echt wel gewoon dat ik echt denk van, je wil ook wel vaker nog zien. Deze vind ik echt leuk. Leuke groep, leuke muziek, leuke clean. Gewoon, Stoer. I like it. I like it very much. Nou, dit is maar weer. Ja, dat ben je helemaal weg. Ik zou zeggen jongens, jouw like, jouw reactie. Ik zou zeggen, abonneer ik even. Ja, en let ik even weten wat zo van G-Idol en Tomboy feest. Ik zou zeggen jongens, tot de volgende video. Doei doei!